In de boomgaard op de Mariahoeve in Emmerdorp wordt vandaag een bijzonder initiatief geopend. Namelijk een container vol verse streekproducten recht van het land. Lokale ondernemers laten zien en proeven vandaag wat de regio te bieden heeft. Ik heb Martina bij me. Martina is eigenaresse van Op de Mariahoeve. Mag ik vragen wat nou eigenlijk het doel is van dit initiatief? Het is eigenlijk dat in het grenspark, waaraan de producten geteeld en gemaakt worden, dat daar samen in het grenspark het coöperatieve gedachte bij komt kijken. Dat is eigenlijk de bedoeling. Wat maakt deze streekproducten nou zo uniek voor de regio? Het maakt uniek omdat het natuurlijk vlak bij de Westerschelde ligt. We zitten in het oosten. Elk gebied heeft zo zijn eigen dingen. En we hebben goede aardappelen, lekker brood. Maar zo heeft elke streek heeft wel mooie producten. Maar dit is specifiek Zeeuws. Kijk, en op welke manier draagt dit initiatief bij aan de duurzaamheid en op de korte ketenverkoop? Ik denk dat elke producent, of wat dan een landbouwer of koeienboer is, heel duurzaam teelt tegenwoordig. Dat zijn wij in Nederland verplicht en daar doen we ook ons best voor. Maar het is vooral, hier is het initiatief gekomen om de coöperatieve gedachte, dat je samen sterker bent in zoiets. En wat betekent deze opening nou voor u? Want hij staat bij jullie op het hof, zou ik maar zeggen. We hebben natuurlijk een heel leermoment gehad. We hebben er allemaal moeten leren omgaan. Wij doen allemaal andere bezigheden. En er zijn natuurlijk een aantal producenten, net als het Melkhuis en IJshoeven de Boei, die hadden al van zulke dingen staan. En die kenden het, maar voor ons is het nieuw. En dat zijn echt wel leermomenten. Gelukkig hadden we niemand die had het coördineerd, het computergedeelte. En we hebben een groepsappje. Maar ik denk dat we het nu echt pas goed op de rit hebben. En hoe kunnen nou de mensen op de hoogte blijven van de updates van de producten, van nieuwe producten dan toch? Een Facebookpagina en een Instagram-pagina. En daar worden dingen op gepost. Kijk, de kersen zijn nu op, maar nu hebben we weer andere producten erin. En dat komt op de Facebookpagina te staan. Kun je ook uitleggen hoe het werkt als de mensen dus iets uit die container willen kopen? Want dat gaat dan maar met pin of met contant geld? Eigenlijk wijst het zijn eigen uit. Het is allemaal heel eenvoudig, maar we hebben het allemaal nog eens verwoord op een lijstje wat de stap voor stap de handelingen zijn. En eigenlijk als je een beetje logisch kijkt, is het stap voor stap heel makkelijk. Ja. Nou, we gaan het straks proberen. Merci. Ik zou zeggen Winkelsen. Dankjewel. Goedemiddag allemaal. We zijn hier op de Mariahoeve en we hebben hier een zeer bijzonder moment. En dat moment is dat we de streekproducten container, dat we die officieel willen onthullen. Ik denk dat het een mooi project is. Het is een project. Nu staat hij hier redelijk stevig op de grond. Maar het zou ook mooi zijn dat hij af en toe eens roleert in onze hele gemeente. Dat nog meer mensen ervan kunnen profiteren. En die plannen zijn er wel, denk ik. En wanneer en hoe en wat, ja, dat zullen we dan zien. En dan zul je denken van, heeft de gemeente hier iets aan gedaan? Helemaal niet. Het zijn de stakeholders die hier allemaal bij ons staan, die hebben het gedaan. En dan gaan we zo de opening verrichten, maar dat gaan we nu nog niet doen. Want Joep, die wil nog iets vertellen. Het is een proces geweest. Daar ga ik even kort doorheen om jullie allemaal nog wat context te geven. Maar uiteindelijk gaan we dan met z'n allen proosten op de afronding daarvan. En tegelijkertijd de doorkijk wat we er nog allemaal voor moois mee kunnen gaan doen in de toekomst. Het is een idee dat een aantal jaar geleden is ontstaan. Eigenlijk met de start van de oprichting van het beeldmerk. Hier in de streek constateerden we dat er gewoon een heel aantal mooie streekproducten zijn. Iedereen was op zijn eigen manier bezig om het aan de man te kunnen brengen en naar de consument te brengen. En het eigenlijk zou veel sterker zijn om het allemaal te bundelen. Dus toen is het beeldmerk daarvoor voor opgericht. En vanuit die start
zijn we eigenlijk snel verder gegaan om te gaan kijken van, ja, hoe kunnen we nou echt samen gaan werken. Want het is leuk, een mooi logo, maar je moet wel op de producten komen te staan. En de mensen uit de buurt moeten wel uiteindelijk weten waar het product vandaan komt en ook daarvan kunnen genieten. We hebben afgelopen maanden al heel goed kunnen testen hoe het werkt. Er is al veel verkocht. En in de toekomst hopen we dat die inderdaad nog op veel andere plekken kan komen te staan. En dat we het mogelijk nog kunnen uitbreiden. En op dit mooie nieuws wil ik een toast uitbrengen met ons allemaal. Iedereen heeft zijn glas meegenomen naar buiten. Proost allemaal. Applaus voor iedereen. En dan mag nou de schaar naar voren komen. En nu het echt bijzondere moment. Zouden jullie mee willen helpen knippen? Ja, ja, goed zo. En nou nog eens. Ja, goed zo. En nou jij. Yo! Goedemiddag. Is mij gevraagd voor de Vlaamse zijde nog eens te vertegenwoordigen uiteraard. Waarom? Het is uiteraard een goedgekeurd project door de provincie, zeg het nog eens, Zeeland. Voilà. Ja, maar ik mag niet mis zijn, het is niet Hulst, want die hebben niet veel gedaan. Het is dus de provincie Zeeland dat er echt aan getrokken heeft ook. Ik wil toch enkele bijzondere woordjes van dank uitspreken. Vooral naar Patrick van Prior. Die persoon heeft ons eigenlijk fantastisch begeleid in het project. Niet alleen Patrick, maar ook Richard Rosemeijer en Pieter-Jan Meijeren achteraan. Soms staan de meest bescheiden mensen van achter. Elise, die zeer strikt altijd ons verslagjes doorgestuurd heeft, want mijn pen was altijd te kort of versleten om toch maar iets te moeten schrijven. Dus Elise, ook hartelijk dank om mee te werken. Voilà. Dus ik denk niet alleen voor hun, maar ook andere mensen. Lieseloore, noem maar op, Anke en zo verder. Dit project, althans, geslaagd is eigenlijk. Dat motiveert om verder te zetten. Ik dank jullie allen. Ik hoop dat jullie vlot de container zullen vinden. En het wijst zichzelf uit. Gewoon niet de vinger aan het maken, maar op het schermpje tikken. De productjes van iedereen staan erbij. En als je je portemonnee of je bankkaart vergeten zit, deze vergeten jullie nooit. Je zwiert er hem langs en het is ook betaald. En dat is heel belangrijk voor ons. Succes, nog een fijne middag en tot een volgende keer. Meneer, het smaakt u wel? Het smaakt erg lekker. Ja. En hebben u al hapjes geproefd? Ik heb heel veel streekhapjes geproefd. Ja. Welke bijvoorbeeld? Welke? Ja, kijk zelf hier wat er hier allemaal is. Van alles, van kaas en vlees tot kersen moet ik nog proeven, maar hij doet de kersen. Lekker taartje was het ook, hè? Ja, ik moet nog proeven, ik weet het niet. Dat komt nog dan. Maar ik ben wel blij dat ze hiermee beginnen. Streekproduct is wel een belangrijk iets, dat van de grond komt. Ik ben er eigenlijk wel heel enthousiast over. Ja. Altijd regelmatig langs fietsen. Ik heb begrepen dat ze langs ons komen zetten ook. Hè? Dat ze me ook verplaatsen, dus dat ze ook bij ons komen. Dat vind ik wel fijn. Ik zal maar zitten. Smakelijk. Dankjewel. Ik heb Alexander bij me. Alexander is van de Arenberghoeve. Grensoverschrijdend. Dat klopt? Inderdaad, ja. Dus, het project is zo, dus binnen het grenspark een grensoverschrijdend gebeuren. De coöperatie is daar één element van. Dus de coöperatie op zich bestaat uit 14 deelnemers. En hoe hebben jullie die daarbij betrokken, al die boeren en al die ondernemers? Nou, dat is niet van één dag. Uiteindelijk, het grenspark gebeuren is al langer bezig, al verschillende jaren. Er worden wat zaken uitgewerkt en er zitten dan altijd enkele ondernemers bij die dan altijd bij de pinken zijn om altijd mee te doen aan het verhaal. En ja, soms komt er wel eens een enthousiast idee naar boven en we zeggen van kijk, kunnen we dit of dat doen samen en dan groeit er iets. Dus ja. Nou is het een hele mooie container. Eigenlijk is het geen container meer, want het is een hele mooie voorkant met glas. En ik zag wel al dat er aardbeien in staan. En dus dat is gekoeld en niet gekoeld. Hoe wordt dat zo gedaan? Er zijn 4 verschillende automaten in. Dus je hebt een diepvriesautomaat waar dat dus diepgevroren producten tot min 20 in zitten. Dan is er een niet gekoelde en 2 gekoelde. En deze container, blijft die nou hier staan of wordt die ook nog eens verplaatst? Wel, het was van in het begin, het idee werd enthousiast onthaald binnen de gemeente, zal ik maar zeggen. Dus ja,
heel leuk en dit en dat. En ja, hoor, ja, we zien het wel zitten. Maar natuurlijk moet altijd het wettelijk kader eens bekeken worden of dat het wel kan. Want nou woon je zelf in België, dus komt hier bij jou ook op je nof te staan? Goh, we mogen niet vergeten, het is nog altijd een Nederlands goedgekeurd project. Dus het is Nederlands geld. Hè. Het is wel een grensoverschrijdend idee. Maar goed, ja, ik kan daar nog geen sluitend antwoord op geven. Wat heb je zelf in de container voor producten? Ik heb daar vroege aardappeltjes in liggen. Ik heb daar lamstoofvlees en vol au vent in zitten. En dus ja, het is een beetje seizoensgebonden, want ik doe vooral lamsvlees. Dus binnenkort, als het najaar wordt, dan gaan er meer producten van mij in zitten. En dan zullen de kersen en de aardbeien verdwenen zijn. Dus zo werkt het. Dankjewel, we gaan proeven, hè, Alexander. Dankjewel. Veel plezier, succes. Dag. Is het lekker? Oh, heel lekker. Wat ben je nu aan het eten? Vanille-ijs met aardbeien. Oh. En wat hebben we nog geproefd? Ik heb hier nog een zakje boerderijfriet om te proeven. De meloenen van het voedselbos zijn heel lekker. En ik heb al een stukje van aquatijne puur gegeten. Vanavond moet je niet meer eten thuis. Nee, klopt. Het raakt geen grond, hè? Wat zegt u? Het raakt geen grond. Nee, maar ik heb het veel te druk met kletsen. Maar ik moet ook af en toe een keer eten natuurlijk. Hè? En ook al iets gedronken, een speciaal bierken? Ja, zeker. Zeker. Lekker hè? Welke? De pieper is het volgens mij, hoorde ik net. Dus, maar het is wel lekker. Ja, oké. Ja. Smakelijk. Dank u. Met trots, smaak en veel enthousiasme is een streekproductencontainer in Emmadorp geopend. Een klein gebouw met een groots verhaal van en voor de streek.